Enkele reis Paramaribo-Rotterdam vertelt het verhaal van twee Surinaamse families die vlak voor de onafhankelijkheid van 25 november 1975 naar Rotterdam emigreerden. Ze kwamen om een nieuw bestaan op te bouwen, kregen kinderen en kleinkinderen. Nu, 40 jaar later, onderzoeken we wat emigratie voor deze families betekend heeft en wat er van hun Surinaamse roots is overgebleven. Van de tienduizenden Surinamers in Rotterdam wonen er maar een paar duizend in de buurt van de Kruiskade. Maar het lijkt erop of alle denkbare problemen die Surinamers in Nederland kunnen ontmoeten, hier samenkomen. Vrijwel niemand beschikt over fatsoenlijke woonruimte of over werk, dus geld. Het gevolg? Verloedering, prostitutie, verdovende middelen. In deze aflevering gaan we terug naar de tijd waarin de eerste Surinamers in Rotterdam aankomen. Er breekt een nieuwe periode in hun leven aan. Ze moeten op zoek naar werk, een woning en krijgen te maken met een andere cultuur. Hoe dat ging, vertellen Swami Doop Rianvani en Chuck Heerenveen. Chuck arriveert al in 1964. Zijn vrouw en dan nog drie kinderen komen later. Niet alleen voor Chuck is het wennen, maar ook voor de autochtone Rotterdammer. Want die heeft zelden of nooit een Surinamer in levende lijven gezien. Ze wilde graag met mijn krullenbol spelen. Ik had toen een Evro. Dat is nou niet meer zo. Maar ze wilde graag haar kindje zeggen. En meneer, ik wil u het vragen. Mag mijn dochter uw haar aanraken? Want zij denkt dat het niet echt is. Nou ja, kijk. Dat had je. Maar dan doe je dat maar. Ja, toch? En dan willen ze vaak zeg maar een praatje maken. Ja, soms vertelde ik ook allerlei sprookjes hoor. Maar ja, dat wilden die Nederlanders graag horen, weet je. Want ze dachten ja, dat leeuwen en tijgers in Paramaribo rondliepen en olifanten. Dat was niet zo. Maar ik zeg ja, ze komen in de supermarkt ook. Weet je? Ik ben in de Sint-Mariastraat aangekomen bij mijn zwager. Nou. Later heb ik dat huis overgekregen van hem, overgenomen. En het begin als lasser ben ik gekomen dan. Ik had bij de Amerikanen in Suriname. Bij die dam te bouwen had ik leren lassen, pijpenlassen, fotolasser. Foto's maken ze met röntgenstralen om te kijken of die las goed is. Vooral voor hoge druk. In 1974 waren mijn twee broers en een zusje, die waren mij voorgegaan. Die waren al hier. De bestemming was al bekend. Omdat ik gewoon vastberaden was om hierheen te komen, had ik allemaal alles voor lief genomen, al die ontberingen. Want toen ik hier kwam, woonde ik op een zolder bij mijn broer. Dus er was ook geen douche. We gingen naar een badhuis. In Suriname had je heel veel water waarmee je lekker kon baden. En hier stond je onder een kraantje te douchen. Het was koud. Onder de dekens had je maar warm. Zodra je één voet buiten zette, was het hartstikke koud. Toen dacht ik even aan, waar zijn we nu geland? Waar zijn we nu eigenlijk beland? Here I am. Standing all alone. Weet je zoveel vuil ik van hier heb opgeruimd? Intrekken bij familie in veel te kleine woningen. Zo begint het verblijf voor de meeste Surinaamse nieuwkomers in Rotterdam. En het is moeilijk om aan betere woonruimte te komen. Vooral halverwege de jaren 70, wanneer Surinamers massaal naar Nederland emigreren, is er ernstige woningnood. De grote steden zijn simpelweg niet voorbereid op zoveel immigranten. Er zijn geen gordijnen, geen niks. De buren moesten een gordijn wonen. Ik heb gevraagd bij de sociaal dienst. Ze zeggen, je mag geen gordijnen, want het is een gekraakte woning. Hier is nou een Thaise restaurant. Maar hiervoor had je Talk of the Town.
En toch is dan werd gerund door Williams. Williams was een prominente horeca-man. Hij had 2-3 cafés en zo. En hier verzamelden wij, we gingen biljarten en zo. Het was allemaal leuk. Maar daarvoor, hier voor Williams, was het Van der Loo-bar. En dit was de eerste bar waar de mensen van mijn generatie kwamen om elkaar te ontmoeten. En hier kwamen we ook vragen naar als de ander een baan voor jou kan vinden. En dan kwam ik hier ook lasters zoeken om te plaatsen. Dus in het land der blinden is één oogkoning, want een Nederlander, die kon wel lassen, scheepsbouw, verolmen. Daar heb ik ook even gewerkt toen ik pas ben gekomen. Maar als de Nederlander een pijp zag, dan rent hij hartstikke weg. Maar de Persen, toen Persië, nu is het Iran, die mensen konden wel pijpen lassen. En Surinamers, die konden ook pijpen lassen. En die aardgas kwam net naar boven. Dus goed verdiend, mag niet mopperen. En op den duur, einde van het verhaal, had ik mijn eigen lasbedrijf. Had ik personeel en zo kon ik ook er werkgelegenheid en, creëren voor de Surinamers, de Persen. Ja, als het goed is, moet ik een beetje documentatie hierin hebben. Behalve geslaagd ondernemer is Chuck Heerenveen al vanaf jonge leeftijd actief in de culturele sector. Dat zijn een paar documentaties. Ja, een beetje artiestenleven. Kijk, dat is Chuck. Dat bent u? Ja. Dat is Chuck. U had een artiestennaam, hè? Chuck Lonely. Toen dansten we al The Medicine. En hier in Nederland, naast het lassen, want jij vraagt dat, ging ik ook wel dansen. Danste ik ook wel. Dus zo ben ik een beetje in de artiesten scene bekend geworden. Chuck Lonely. En hier was ik, hoe lang was ik? Hier was ik 19 jaar, 20 jaar. 20 jaar, ja. En wat voor soort danser was u? Go on the floor and let the boogie do the rest. Ja, daar staat de school. De Vierambacht. Dit is de school die voor het eerst in 1975, toen ik ging invallen, toen ik van de Pabo kwam, mocht ik mijn voorbeeldles hier geven. Proefles heette het toen. Of ik hier in Nederland les kon geven. Want vanaf 1970 had ik in Suriname les gegeven, maar dat waren andere kinderen. Maar hier stond ik dan ineens voor Nederlandse kinderen. En dit was de school waarin ik uitgekozen was om een proefles te geven. En als ik het zou halen, zou mijn carrière beginnen. En ik had het gehaald. En 3 december 1975 begon ik in de Pootstraat op de Goeman Borgese school met de vastbetrekking. En daar ben ik 38 jaar gebleven. Het was echt bijzonder. Toen had je alleen maar Hollandse kinderen in de wijk Ruubroek, Rooswijk. Ik zou niet zeggen pittig. We hadden 40 kinderen in de klas. Maar we waren dat gewend van Suriname. Waarom werkt u niet? Omdat ik hier werk kan vinden. Ik loop ook met mijn papiertjes rond, maar ik kan geen werk vinden. U zou wel willen werken? Ja, natuurlijk. Chuck en Swami hebben dus al snel een baan. Maar voor veel Surinaamse nieuwkomers is er geen werk. Er heerst grote werkloosheid. In diverse wijken ontstaan steunpunten waar ze terecht kunnen voor informatie. Stempelaar, dat is een groep werklozen die al een jaar of twee bezig is. Wat te doen aan die werkloosheid? We zitten voornamelijk in de wijken. Vooral hier in de Oude Noorden zijn we bezig met de directe problematiek van de werkloosheid. Dus de moeilijkheden die erbij komen. Kijk wanneer je ontslagen wordt, wanneer je moeilijkheden met je uitkeringen enzovoorts enzovoorts. Dus het zit namelijk zo dat ik in de Oude Noorden woon. Maar nu is de mening namelijk dat indien iemand verhuizen wil, ja, dan moet hij naar een dorp toe. Maar ik wil niet van de Oude Noorden uit. Ik wil in de Oude Noorden blijven wonen. Ja. Dus ik ben hier komen vragen zo, hoe dat in elkaar zit. Ja, het is zo veranderd hier. Je moet allemaal weer zoeken. Hè?
Ja, dit is Richard Soes en hier was vroeger Van Haren dus. Van Haren was hier en daar aan de overkant heb je, en nu waar het restaurant is, heb je Talk of the Town. En hier ergens moet je die een Why Not hebben. Maar dit is nog helemaal weg, het is helemaal veranderd. Hier heb je nog een ijssalon. Maar waren dat cafés die gerund werden door Surinamers? Allemaal door Surinamers gerund, ja. De Surinamers gerund. Why Not werd gerund door O'Brien. En Talk of the Town werd gerund door Williams. Ook een oude Reus, een oude Rotterdammer. Eerste uur ook. En daarvoor was het café Van der Loo. En daar zijn de Surinamers. Van der Loo had een Jan en een Kees in de zaak. Maar die vonden Surinamers ook leuk. Dus op een gegeven moment waren alleen maar Surinamers, maar waren witte mensen. Maar alleen maar Surinamers in de zaak. En daar gingen we vaak elkaar ontmoeten, biljarten en praten over werk te zoeken. Want allemaal waren ze pas hier. Er was toch een andere kant van de jaren 75, toen de toestroom van Suriname hierheen kwam. En ze vonden hun thuis op de Kruiskade. En ze gingen daar dealen, ze gingen daar. Ze vonden het prettig om daar te vertoeven. Want de uitkering kregen ze elke zaterdag in de brievenbus. Dan kregen ze zo'n cheque die ze konden verzilveren. En hadden ze geld. Ze hoefden er echt niet zoveel voor te doen, zoals nu. Kijk, de mensen hebben geen werk. Je ziet het hoeveel mensen daar staan. Geen niks. Je ziet het gewoon, de verveling gewoon. Je hebt helemaal niks. De mensen weten helemaal niet wat ze doen gewoon. Daarom kan het ieder moment hier tot een ontploffing komen. Ontploffingen zijn inderdaad aan de orde van de dag. Hier op een van de hoeken van de Kruiskade gingen heroïnehandelaren, gebruikers en bestrijders elkaar voor het oog van onze camera te lijf. Het gebeurt dagelijks, steeds op deze plek en telkens als de politie er net eventjes niet is. En altijd door en om de heroïne. De gemeente en politie weten zich er niet goed raad mee. Ook zij hebben eigenlijk geen idee wat ze met de Surinamers aan moeten. De Surinamers op hun beurt leven de agressie die voortkomt uit hun frustraties op elkaar uit. Eind 70 pas kwam een beetje de harddrugs. Nou ja, kijk, ik heb het geluk gehad dat ik niet erin heb hoeven te duiken. Maar toen de jongens die wisten niet wat het was. Het was gewoon zeg maar stimulerend middel. Ze wisten niet dat het heroïne was, dat het dat was. Dingen hadden andere namen. Ze hadden camouflage namen, olifant en zo. Champagne noemen ze cocaïne. Champagne, moet je nagaan. Maar dat was dan zeg maar door onwetendheid. Dus de mensen die dan een beetje de diepte in zijn gegaan, is niet door kwaadwilligheid. Het is wel, ja, het was eigenlijk the wrong time, on the wrong place. En dan gingen ze dealen en dan was deze straat, dan was het wel een rommel geworden hoor. Ik zit niet meer zitten. Ik ben ook wij moeten straks, die jongens moeten straks. Ik ben ook gaan gebruiken. U gebruikt zelf? Ja, ik gebruik het ook zelf. Maar ja, ik vind het ook vervelend hoor. Ik heb het 3 keer geprobeerd om niet meer eraan te komen. Maar het lukt nooit. Rookt u of spuit? Nee, ik spuit niet. Ik rook alleen. Maar ik wil helemaal eraf van blijven. Heel wat zijn aan lager wal geraakt. Dus de diehards, de sterke, die zijn eruit gesprongen. Maar heel wat zijn aan lager wal geraakt en heel wat zijn al overleden ook. Maar ja, dat hebben we niet in de hand. Want anderen die hebben gebruik en zijn toch hele nette mensen geworden. En ze zijn zelf een beetje, zeg maar, adviseurs, als ik ze zo mag noemen. En leiders die toch de jongeren goed informatie geven van dat is niet goed. Dat is niet goed, want dat heb ik ook gebruikt. En daar ben ik in beland. Dus op den duur zijn het, zeg maar, ervaringsdeskundigen geworden. En dat kan je ook gebruiken. Tegenwoordig is er van serieuze drugsproblematiek nauwelijks nog sprake. Chucky Reveen en Swami Duprianvani zijn inmiddels gepensioneerd. Vooral voor Swami betekent dat een nieuw leven. Van kinds af aan was ik een beetje zo van spiritueel bezig. Mijn vader bracht me een keertje naar de mandir.
Dat is hier in Nozemanstraat, Schumendeer. Wat is het nummer? Een kerk, een tempel. En mijn vader zei van, er is een guru uit India hierheen gekomen. En ik zag hem en ik was verkocht. Sindsdien heb ik een mantra van hem gekregen en ik ben bij hem gebleven. Een sannyasi houdt in dat je niet meer gebonden bent aan je gezin. Maar je verlaat je gezin en je krijgt de gemeenschap als familie waar je dienstbaar in moet stellen. 12 februari 2014 ben ik geïnitieerd als Swami in India, aan de Ganges. Heb ik mijn initiatie gehad van gewone gezinsleven naar sannyasi. En daar heb ik mijn naam gekregen, Swami Deo Priyavani. Swami Deo Priyavani ki jai. Swami Deo Priyavani ki jai. Chuck is nog vaak onder vrienden en familie. Ook zet hij zich in voor ondernemers op de Westkruiskade. Hij danst nog graag als Chuck Lonely en hij overdenkt het leven. Weet je, de mensen, de Surinamers die hier lang zijn gebleven, lang zijn van mijn generatie. Ik wil het geen probleem noemen, maar ze zitten met een dilemma. Eigenlijk zou je kunnen zeggen tussen wal en schip. Als je daar bent, als je hier bent, verlang je naar die vlinders, die vogels in Suriname, de folklore, de kleurrijke, de voeding, de lucht, alles prettig. Maar wanneer je daar bent en lang blijft, verlang ik weer naar Kralingse Bos, Koolsingel, Lijnbaan, Westkruiskade. Dus je bent een beetje, in je mind ook, in je mind ben je dan een beetje wissel. Maar dat is interessant, dat houdt fit. Dat houdt fit. Het is nu best wel een beetje een modern speeltuintje geworden, maar toen ja, stond er een grote glijbaan, een paar schommeltjes, een grote zandbak. Ja, dat staat er nog steeds eigenlijk. Heel veel kinderen uit de straat ook en zo. Veel Marokkaanse kindjes, Turkse kindjes. En ja, daar leerde ik mijn eerste Turkse woordjes. Anne, anne, anne werd geschreeuwd. Moeder, moeder, moeder.